Wilfried, laten we afspreken. Als hier iemand vanavond op tafel gaat zitten en zich vastlijmt... Ik ga gewoon naar huis in Gollo. Morgenavond ben ik terug. Dan zien we wel. Nee, vandaar dat ik er nog zit. Leek mij wel even verstandig om dat te doen. Ja, je ziet het ook, het krijgt ook gelijk uitwas. Ik weet, bij jou in de buurt Groningen ging het ook gelijk mis. Heb je het meegekregen of niet? Al die activisten? Dat was een parodie, toch? Dat weet ik niet zeker. Oh. Er moet wat gedaan worden. Er moeten dingen gebeuren. Ik sta hier om de onderbelichte problemen van Groningen aan te kaarten. Ik wil dat de frituurvet goedkoper wordt. De eierbouw met patat veel te duur. En ik wil dat FC Groningen weer terugkomt in het linker rijtje. En Eden Staal moet in de top 2000. En als we toch op een muziek hebben, dan moet Lucas en Gea ook weer bij elkaar komen, want ik wil hun weer op zien treden. Lucas en Gea zijn gewoon nog bij elkaar, hè? Mijn jongen stond vorige week nog in Winsum. Oh ja? Ja. Kun je mij helpen last te maken dan? Leuk. Ja. Ja, dit is wel humor. Het is wel goed. Nou, het is wat Rob Hoogland ook zei. Het is nog niet zo dat we daar niet veel aandacht aan besteden aan het klimaat. Er wordt bijna dagelijks al over gesproken. Ja. Maar goed, deze man is daar nee, nog... Maar ze spelen altijd hun rol van dat we het nooit over hebben en niet bij nadenken. Die Fransie Timmermans hebben het over niks anders. Ja.